Goed, dus vandaag vertel ik je wat over enchanting. Waar kun je enchanting doen? Wel, ook in Whiterun en helemaal van boven zitten er normaal gezien een. Dus iets dat je kunt gebruiken om te kunnen beginnen enchanten. Ik zeg het u, enchanting is zeer belangrijk. Ja, dus ze gaat naar boven, hè. Dus dat is niet vrij moeilijk voor je te raden, want je moet hier eigenlijk in het begin ook zijn. Maar enchanting is wel nog redelijk moeilijk, dus ik ga je wel het een en het ander moeten uitleggen. Ik ga meestal naar hier voor het enchanten. Goed. Tijd om een paar dingen te vertalen. Dus dit is een enchanting tafel. Als je een enchanting tafel ziet, dan kun je dat overal doen. Goed, zie je die paarse steenlek? Oké, dat zijn soul gems. Hoe werkt een soul gem? Een soul gem werkt als een zielvanger. Dus heet een spel, normaal gezien, dat je kunt maken. Waardoor dat je die soul gems, souls in een gem kunt steken. Maar dat kun je nog niet in het begin. Dat is iets dat je moet leren en dat vind je niet onmiddellijk. Dus ik zal er iets anders laten zien in de plaats. Dus we gaan naar die enchanting table en we zeggen, ja, wat kunnen we hier allemaal doen? Goed, en pat nu, ik heb een wapen gevonden. Bijvoorbeeld dat hier. Je ziet hier gewoon een disenchant. Dus items dat je hebt gevonden, die een speciale ability hebben. Bijvoorbeeld hier. Bows doen 30% meer damage. En gedrukt erop, kunnen zeggen learn. Dus je ziet daar, hier van onder zie je learn. Als je daarop drukt, dan zeggen ze, de ability leren, dus wat dat erop staat. Dus gaat kunnen, die bows doen 30% meer damage. Ga je kunnen gebruiken voor alle armor dat je maar hebt. Iedere keer opnieuw. Dus je leert eruit. Dus je drukt op wat je moet drukken. Dan zegt ze, het wapen gaat wel vernietigd worden tijdens het proces. En dan zegt hij ja, oké, het wordt vernietigd. En dan kun je dat gebruiken als een enchantment. Dus, wat kun je allemaal doen? Ik weet niet hoeveel enchantments, ik heb al heel veel dingen gevonden. Shock turn. Dus dat is Fortify Archery, dus dat is versterken van archery. Fire damage, dus dat kun je doen op wapens allemaal. Hè. En je gaat eigenlijk moeten zoeken totdat je deze hier vindt. Soul Trap. Een wapen waar dat Soul Trap op staat, moet je onmiddellijk gaan disenchanten. En dan ga je zien staan dat er hier Soul Trap op staat. De Soul Trap heeft vrije handen, dus target sterven. En daardoor sterven door dat wapen en daardoor vulden de Soul Gem. Dus dat is hier een Soul Gem. Oké, dat zijn de Soul Gems dat ik al gevuld heb. Common Soul Gem, Greater Soul Gem en Grand Soul Gem. Ja? Goed, dus je ziet hier alle dingen dat ik al had. En dan pat nu dat ik zeg van ja, oké, goed. Ik ga een keer kijken. Ik heb een item gevonden met Soul Trap. Ja, wat ga ik doen? Ik ga naar disenchant, maar ik heb nu geen item. En pat nu dat hier is. En ik zeg oké. Learn. Je ziet hier, if target dies, fills a soul gem. Goed. Ik zeg learn. Dat wapen gaat kapot. Oké, dat wapen gaat kapot. Ik heb een soul gem staan, maar het is een common soul gem. Goed. Maar nee, het is een grand soul gem. En dan zeg ik items. En dan kies ik een wapen. Bijvoorbeeld mijn ebony battle axe. En ik zeg verander hem. En ik zeg enchant. Ik zeg enchant en ik zeg hier wil ik een soul trap opzetten, dus had dat hier staan. Soul trap, goed. Dan balk ze toen dan hoe sterk dat je wapen wilt maken, dus je wilt natuurlijk op maximum zetten. Dan drukt je op oké en dan wordt je wapen, voilà.
En nu wordt het een, is het dus een Ebony Battleaxe die souls kan vangen. Goed. Rename, je kunt dat rename, dus je ziet die rename. En je kunt het noemen hoe je wilt. Dus je kunt like Geranimo's. Soul Axe. Yep. Zo simpel is het. Voilà. En dan drukt de app Craft. Dus je ziet er Craft. En dan zegt hij yes. Voilà. Nu heb je dat wapen zetten. Hier staat. Ah nee, dat is dat niet. Hier. Geronimo's Soul Axe. Ja. En pak nu dat ik daarmee een keer naar buiten ga. En ik doe er iets of iemand mee dood. Dan krijg ik die een soul trap en een lege soul gem dat ik heb. En hoe ziet dat eruit? Een misk. En je kijkt hier al mijn soul gems. Dus je grand soul gems. Grand soul gems. Greater soul gems. En als ik iemand dood doe, dan komt hij in de... Dus dat is een... Je ziet hier empty staan. Daar zie je empty staan. En dat wil zeggen dat er daar een soul gem in kan. Maar het grote monsters en het kleine beesten... En je moet de grote monsters, moet je een Grand Soul Gem gebruiken. Maar dat doet het spel automatisch. Ja. Dus, dat heb ik je geleerd. Dus, pat nee, ik kom met een Battle Axe uit. Weapons. Nee. Geronimo's. Voilà, en ik haal Geronimo's Soul Axe uit. En pat nu dat ik daar iemand mee dood doe. Of, een dier met dood doe. Dan, dan krijg ik die een soul van hem en zet dat in die een gem. Die een gem kun je gebruiken om opnieuw dingen te maken. En hoe meer dingen dat je maakt, hoe beter dat is voor je skills. Zie je? En daarom is enchanting zo belangrijk. Naarmate dat je daarin groeit, naarmate dat je dat meer en meer doet, level je daarin. En kun je enchanten worden sterker. Dus alles wordt sterker dat je maakt. Dus dat is heel handig. Hè? Dus de nieuwe enchantments waren veel sterker. Hè? Onder keer sterker. Dat ik niet echt gebruikt. Want dat is hier voor... dat is niet echt nodig. Maar... Dus dat is... ik heb gewoon hier de midden gepakt. Waarom? Hier, skill en enchantments on armor 25% sterker. Dus wat nu dat je zegt... Mijn zwaard doe... ik heb een enchantment gevonden waar dan one-handed weapons 20% sterker zijn. En je klikt dat hier aan, dan zijn ze nog een keer 25% sterker. Dus dan zijn ze al 45% sterker of normaal. Hè? En dan hier health, stamina en enchantments. Dus like dat je zegt van, heet een enchantment dat zegt... mijn stamina wordt 50 keer sterker. Je krijgt 50 extra stamina punten. Heb een armor. En dan zegt hij, health. En dan zegt hij, dat wordt nog een keer 25% sterker. Zodat je ziet dat 40 extra stamina heeft. En je klikt hierop, dan krijg je het nog een keer 10 extra stamina. Dan krijg je het 50 extra stamina. Dat zijn al dingen dat je niet zo moet doen en dat iedere keer een beetje sterker maakt. En heel op het einde, dat is het beste. Hier in die van voren. Je kunt 2 enchantments op 1 item doen. Dus waardoor dat extra sterk is. Dus, en ik heb dat gedaan. Kijk, ik ga dat een keer doen. Met mijn eerste wapen. En dat is hier mijn Archon's Legendary Soul Catch Chaser. Dus, hier zie je. Als een target sterft. Dus dat is een ding dat ik... Als een target sterft. Binnen de 10 seconden vult een Soul Gem. En je krijgt... je doet 37 punten stamina tegen je vijand. Zodat je vijand veel minder stamina krijgt. Snapte? Dus 2 dingen in 1 zorgen voor een extra sterk wapen. Ik heb dat ook gedaan met die 2 hier. Dus dat is goed tegen Magicka, tegen Wizards en zo. Dus dat is allemaal. Allee, ja. Alles wordt plotseling 2 keer sterker of dat eigenlijk al is. Dus indien dieren doe 25% frost damage. Dus 25 frost damage punten. En 25 fire punten. Opgeteld bij 133 punten damage. Dus dat is al goed, hé. Dat is al zwaar, hé.
Dus vandaar dat ik zeg, enchanting is de moeite waard. Hoe krijg je die soul gems? Dat is ook nog iets, want je had soul gems nodig moeten hebben. Dus normaal gezien bij de mages, ga je naar de mage. En je vraagt dat of dat hij iets te koop heeft. In het begin had al vrij duur allemaal, dus... Dus ik zei, what have you got for sale? En dan kijk je naar Misk. En dan zie je, ah, kijk, zijn common soul gems, grand soul gems. Die zijn allemaal leeg hier. Wat dat er niets achter staat nog een keer, dat zijn lege. Dus je moet leeg zijn, je moet vol zijn. Maar dat kost allemaal nog redelijk veel, maar ja. Wat dat ik doe, ik koop vroeger veel lesser soul gems, die kosten niet zoveel. En daar maakte ik dan items van. Dus petty soul gems, al die vrij weinig kosten. En dan gebruikte dat op vijanden. En dan krijg je die gems, dan vulde die gems, dan ga je terug naar de enchanting table. En dan gaat weer items, en je zegt, like, allee ja, ik ken nu geen iron daggers. Maar like dat ik zei in het begin, je moet iron daggers maken, mee, smitting. En dan moet je ze allemaal opslaan, dus je moet ze saven, en je moet ze enchanten. En dan is er nog een keer enchant erbij. Zij dan... Ga je niet alleen die skill naar omhoog doen. Smitting. Ga je niet alleen smitting verhogen. Maar ga je ook je enchanting verhogen. Dus, like, de daggers. Ik had gezegd, je moet iron daggers maken. Dus dan ga je smitting heel versnel. En die iron daggers moet je met soul gems... Gewoon een effect kiezen. Maken. En iedere keer weer opnieuw maken. En zo ga je heel snel naar boven ook... En krijg je voordat je het weet, alleen heel sterke armor. Wat dat is niet verplicht, maar ik zeg het toch, enchanting is vrij handig. Goed. Voorlopig heb ik genoeg geleerd over enchanting. Dus op mensen doden werkt het niet. Maar dieren doden, kun je onder ziel afpakken met behulp van wat ik getoond heb. Goed. Wat hebben we dan nog allemaal? Ja, dat is het ongeveer, hè. Goed, de volgende keer vertel ik je wat meer over hoe dat je het best je eerste statjes, je eerste ding opslaat. Waar dat je het best opslaat. Ja.